een indrukwekkende dag op een bergingslocatie van de Delstwatten Vickers Wellington bij Holwert. Vast zowel jongens oud wie het iets wat je waarschijnlijk neer bij mij meidje. Je bent al je wapens en kogels en je moest een ding beschermen wat ze opgraven en waar ze het gaan opgraven. En je kunt ook zien aan motors van de vliegtuigen. Ik zit zelf in de Fjouwermaaien-commissie van Marum, dus we weten er eigenlijk wel heel veel van af. Maar nou het speeltje, dat is wel confronterend. Dat ben wel raar ongemak geweest. Dat jouwt al niks. En dat ben net de enige toen. Voor de gemeente Maasdriel-Friesland is het bergingsproject een grote operatie. Het gaat net om één, maar om 12 vleertuigen die uit de Groenwei moesten. Het ene vleertuig, de Messerschmitt, lag in het Maderleeg bij Holm, midden in Natura 2000 gebied. De Britse Vickers Wellington, waar het publieksdag omheen te organiseren is, lag diep in de Zeediek bij Holwert. We hoeven net met dieper, het vliegtuig is er helemaal uit. De man van Defensie die stond dan onder in de put en die had aan de leiding en die had gezien dat het vliegtuig eruit is. Dus alles loopt op een kant en dan wordt hij via saved en verwerkt om te zien wat er erin zit. Nou ja, een grote deel die gaan wel er wat uithalen en die lezen dan ook bij de boer op het en zij dat zien kennen. Onderin God heb ik nou weer even een paar dingen delen, zodat je misschien kent dat het er wel komt. Maar het vliegtuig weer eruit. Ik hier wel iets anders verwachten. Wat dan? Nou, ik hier wel verwachten dat het me een beetje meer kost zien, maar toen zei mijn van ja, het is wel helemaal uitgekost en alles en ja. Van een echt vliegtuig just niet meer? Nee, dat is weer. Heel erg indrukwekkend, ja. Wat maakt het indrukwekkend? Nou, dat dit hier zo lang had lijnen. Dat er nog resten van meesten is. Een god in de Zeediek, ja, je zult er haast railings van krijgen, maar dat hoeft net, hè, dacht ik. Nee, nou ja, wij van de woorden hebben we een hele grote werk om te zorgen dat het veilig kan. Want je moet een god in de Zeediek en stel dat er de superstorm die altijd voorspeld wordt, dat die toch een keer komt. En dan moet je al zorgen dat heel Friesland net onderwint. Dus wij hebben hier een hele kering omheen te maken met een stielen damband op de goede hichte. En sterker nog, als er wat gebeurt, dat er altijd nog een kering omheen zit.